Er is een groot onevenwicht op de Limburgse arbeidsmarkt. De werkloosheid is groot, maar ook het aantal vacatures dat niet ingevuld geraakt blijft hoog. Er moeten dus dringend jongeren op de arbeidsmarkt komen die beter opgeleid zijn om aan de vraag te voldoen. Vooral de uitstroom uit het technisch en beroepsonderwijs is dramatisch in Limburg. Dat bleek uit de Limburgse toekomstindicator van de U Hasselt en VOCA Limburg, die voorgesteld werd in het bijzijn van Vlaams minister Philippe Muiters. Iedereen die in Limburg verantwoordelijkheid draagt, moet die verantwoordelijkheid nemen. Nu meer dan ooit. Er is een sense of urgency. Het wordt dringend. We staan voor grote uitdagingen. We hebben veel troeven, maar we staan voor grote uitdagingen. En iedereen die verantwoordelijkheid draagt in deze provincie, moet die verantwoordelijkheid opnemen en doen wat er van hem verwacht wordt. Limburg moet dringend een tandje bijsteken, wil het economisch weer vooruitgang boeken. De jeugdwerkloosheid is groot, maar ook het aantal niet ingevulde vacatures stijgt. Vooral de instroom en dus ook de uitstroom in het technisch secundair onderwijs is rampzalig. Wij zullen moeten ertoe komen dat degenen die de keuze maken, dat zijn dus de ouders, dat we die kunnen overtuigen dat er voor hun kinderen ook een zeer mooie toekomst ligt in een technische richting. En dat degenen die uit het TSO komen ook gemakkelijk kunnen doorstoten naar het onderwijs, naar het hoger onderwijs. Ook de ondernemers zelf moeten hun verantwoordelijkheid nemen. Door leerlingen al een kans te geven tijdens het secundair onderwijs, kunnen ze opgeleid worden om bepaalde vacatures in te vullen. Er zijn verschillende systemen. Er is het industrieel leerlingenwezen, er is het deeltijds leren en werken, een deel bij Sintra, de leertijd nog. In plaats van die systemen denk ik dat we nu open zijn, dat we klaar zijn. En dat staat ook in het regeerakkoord om eens te gaan zoeken naar een nieuw duaal leren en werken tegelijk met jongeren, zodanig dat zij die combinatie kunnen maken. Maar talentontwikkeling kan ook op latere leeftijd. Door te stoppen met hokjesdenken kunnen volgens Muiters veel vacatures worden ingevuld. Misschien kan iemand van Ford met zijn talenten, met zijn competenties in de zorgsector terecht. Misschien kan iemand een heel andere job doen in de voedingssector dan dat hij ooit bij Ford heeft gedaan. Ik denk dat we daar oog voor moeten hebben, daar open voor moeten staan en zo echt proberen zoveel mogelijk van die mensen terug aan het werk te krijgen. En dus belooft Muiters de nodige steun aan bedrijven en een sterk vereenvoudigde administratie om zo tot meer jobs in Limburg te komen.